23 jaar oud. Ik heb de ervaring gekregen die woensdag, die 6 december. Die ochtend waar ik opstaan, toen heb ik, waar ik nog probeer toilet te lopen, toen heb ik zo'n sierheid hieronder die maag. Toen dacht ik, nou misschien is het mijn planetaire van, ik geloof, ik heb dit ook nog kots en zo aan. En toen heb ik bij van dat gedacht, waar ik dokter kon zeggen, nou, dat die sierheid onder die maag. En toen zei ze net voor mij, dat is zeker maar een spiertje gescheerd. En mijn meid had gezegd, misschien is het ook leefzeer, maar ik was al eens zondag leefzeer volgens die vallen van ik heb geleden gevallen wakker. En toen los ik vergeet ik nog een historie en zo aan. En die zaterdag, die 11e, omtrent zo uur 1. Ik had die vrijdag aan zo uur voor 11 gelopen slaap. En dan die zaterdag die 11e, uur 1, die ochtend waar ik wakker raak. Die 6e, dat is die 6e. Ik weet niet van die datum, zeg maar, zeker maar. Die 6e. Ja, die 6e, die 3e was die woensdag geweest. Die 6e, die zaterdag. Toen, waar ik die 1 uur 1 wakker raak, die ochtend. Toen was die persoon wat verminderd zou hebben in social service werk. Toen staan hier voor mij. Maar het hier in die tijd waarin nou die verpleegsters helpt met die bloeddrukse vat, die opschrift en zo aan, was daar een geflirt van zijn kant af. Hij heeft mij op die wang gezoend. En toen vier ik het af. Maar ons praat net in Engels. Hij praat zo'n beetje Afrikaans, maar hij verstaan niet erg wat hij zal zeggen Afrikaans, maar hij praat zo'n beetje. En toen hij mij op die wang gezoend, toen vier ik af. Toen zei ik, nee, je moet toch eens zo maken. Maar alles in Engels gepraat. Toen... Ja, ik deed daar gestaan. Ik zei, volgende komt chatten met mij. Toen tangas, of ze earphones denk ik. Toen tangas zei, toen zei vrij mijn nummer. Toen zei voor mij, mijn nummer, dit is bij kamer. Toen ga hij, toen komt staan hij weer voor een tijdje. Dus dan ga hij mijn file weer memorize, mijn mensen, zijn cellfoonnummers en... Oké, nu vind dat iets getankie. Toen komt vraag die een verpleegster nog om wat maken. Zo toen zei net niet hij gezels met mij samen. Toen ga ik eigenlijk uit. En toen raak ik aan die slaap. Die voorjaar was die laatste week. Mijn mensen gaan teksten, maar ik slaap nou. En uur 1 waar ik wakker raak. Toen staan een persoon hier bij mij. Maar ook voor ik aan geslapen had, is die telefoon gekomen toen zei voor mij, I want to frave you. Hij weet niet wat betekent dat hij mij wil frave. Dus hij voor mij alsjeblieft, maar nog eens een commentaartjes leveren, ik hou niet van dat. En waar ik uur 1 wakker had, toen staan die persoon hier voor mijn kop en toen leek nou zo halfpad, mijn benen is recht, maar mijn lichaam is gedraaid, zo die ene hand is hier onder mij. En die ene leek nou zo meer. Toen zei voor mij met de langs me komen, toen zei ik nee, je gaat lezen, toen van hier voorlangs. En hoe kom je dat? Ik weet die voorlangs het niemand geleden, allemaal is gedischarged. Sommigen is gestuurd om door 4 weken terugkomen als een operatie en goedjes gaan doen en zo aan. Zo voor als die kamer leeg, ik heb een woord 2 aangeleid op die zaal van Karatura. Zo voor was leeg geweest, net hier langs en aan die andere plekje was oma geweest. Zit daar langs aan en verder af als vrouwmensen, andere vrouwmensen. Toen kwam staan en toen zei ik weer, toen zei ik niet gaan lezen, doe daar zo'n klomperens, want ook als ik me zo graag wil slapen of het dan. Maar ik denk ook dat ze lauw dat je moet op die parents leeuw wat. En toen zit hij nog steeds. Maar in die moment dat ik zo verzwak, ik kan niet meer, ik wil in slaap hier raak, maar ik weet hier is gevaar, die jong wil met mij niets doen. Toen leed ik terug met zijn rug en kop op mijn arm. Toen probeerde ik hem weg te trekken. Maar zoals ik die dokter gezegd, ik voel ik was iewers gebetwelmd of het dan. Van, ik heb een onbekende spuitwond op mij gekregen die zaterdag, die dag. Van toen raak mijn arm zeer en die blauwheid het nou begin uitgekomen. Of ik wil al een beetje verdooien, van ik heb een nieuwe spuitmerk zo gekregen voor die pijn na die operatie. Zo'n onbekende spuitwond dat je niet kan onthouden? Ja, ik heb net vandaag pillen gekregen, een rijwoord wat ik een spuit gekregen voor pijn. En toen weer bij Karatura, maar hij was op de sterren geweest, dat ik hem gekregen. Zo ik heb die van die spuitwondje geweten. En toen was ik zo verzwakt geweest om proberen weg te trekken. En toen zei hij voor mij, I do not know why I feel so attracted to you. En toen draai ik van om mij terug, zei arm zit onder bij mijn maag en hij vang eerst op mijn borsten. Toen haal ik zijn hand uit, en met die zijn hand uit al, toen vat hij mijn hand en zet hem op zijn private delen. Toen trek ik mijn hand terug. Toen zei ik hem alsjeblieft, hou op. En toen draait hij het vinnig om en hij trok zijn hand hier door mijn tijd in de mysterie. Ik was nog wel op geweest, maar ik heb de tijd nog onderaan gehad. Toen wil hij zijn hand daarin, toen had ik zijn hand daaronder. En toen zei ik van,
hou toch op alsjeblieft, ga net. En toen staan we op en toen loop je achter en toen af en gaan gezelschap met de vrouwmensen hier daarachter. En toen hoor ik dat er lag, toen ga ik zo om naar die mansmensen afdeling toe. Toen dan zei kijk je zeker of alles alright daar is. Ik had zo wat een tijdje stilgeleid, nog gewonder wat het nog op hier in vrees geleefd, want ik had al die trauma gegaan met die type van klasgoedjes. Zo, die verpleegsters heeft mij gevraagd om niet geschreven, maar in dat moment die jongens, die bij mij kan mijn mond toe trekken, ik kan mij dreigen of het dan, zo alles heeft hier in mijn kop gegaan. Toen was het tegen tijd en toen kom ik weer terug en ik kom zit weer onmiddellijk op die bed. Toen stoot ik om tijd af en dat toen ik mezelf gekregen om op mijn setements te kan draaien. Toen leek wakker de hele tijd. Toen als ik nou heel rustig, zeker nog op slaap of wat ook al. Toen kom ik een verpleegster en toen kom ik ze voorbij. Tijdens leuk in mijn gezicht van die toen kan je hier, ik kan je niet eerst kan toen niet. Toen, waar ik haar zien, toen roep ik haar, zeker alsjeblieft, hou jullie persoon niet uit. Ik zoek om je aan te maken, nou in een appropriate way getouched. En dus zei was het nou geweest, zoek niet, dat was zeker zo'n uur of zo geleden. Toen roep ze die andere verpleegster. Toen kwam vraag ze me zo, kom ik je geroepie, hulle het geslaapie, maar zij zei voor mij, en diezelfde ik zei, alleen maar dat kop op, daar waar die receptionist van die verpleegsters. Zit maar een kop daar gelijk, net met haar checken, de kop van die mosquito was echt toe, waar die persoon met eten in, maar ze kan niet zeggen dat de patiënt is of hij is, dus hij kan ze nou niet zeggen. Toen, en hij kan niet van, hoe ik zei, justify die story, nee, zei hij weet niet wat ze bij laat, dat is die, hoe kom hij zei, hij heeft twee personen, iemand is achter zijn leven aan, dat is al wat hij nog kan zeggen. Toen heeft oor 3, toen ik mijn pa gebeurde, van ik het, nadat wat gebeurde, de eerste keer gewoon zo, toen tekst ik mijn één vriend en mijn ma, toen vraag ik of hulle wakker is, en toen vertel ik wat er nog gebeurt, van mijn één vriend, dus ik weet niet wat er nou te maken, ik wil zo graag mijn pa bellen, maar ik ken ook nog mijn pa zien, die goedjes en toch, en hij is een tjonge best ver. Maar toen bel ik oor 3, mijn pa, toen zo staat ik op die phone, toen kom die supervisors en dan kom vraag wat er gebeurt, en als we dan op een conclusie uitkomen, dan moet er geen beste kijken. Dus ik oké, vat jullie zijn measurements, jullie zijn precautions dat jullie willen vat, en dan gaan we verder, maar ik ga niet de story oplossen. Toen het uitgegaan, ik heb water gebleid, dat jongen had gebleid, daar tot zijn skof om was, ik nog die ochtend dik water gebrand voor die antis wat ik kan opstellen in de badkamer toe gaan. En de verpleegsters weet het verder water toch terug? Ja, nee. Ik heb daar ook een videootje genomen van dat die ochtend wat ik gekomen. Toen, dan kom ik paramedic overigens en dan vat me naar rood 4A, 4B toe, naar vloer 4 toe, wanneer ik gezegd voel onveilig, anders moet ik mij huis toesturen, maar dus ik moest nog, ik moet operatie krijgen, dus ik ga niet geschikt op de lijst, dus ik moet blijven voor operatie. Waar ik bij kamer 4B kom, toen kwam een dokter, ik weet niet haar naam is, het is zo wat terugdokter, of passerdokter, van mensen komen ze, toen zei ik haar, omdat ik weet wat tussen 11 en 1 gebeurt, die zoek ik een rijkit dan. Ik zoek toetsen, ik zoek zwangerschap toetsen, vruchttoetsen, enige toetsen wat je kan doen, toetsen. Zoek ik klaar, ik zoek het gedaan. Dus toen vraag ze me zo wat het gebeurt. En zo zei ze, ze zal weer een supervisor hier, om te komen vragen wat het gebeurt. En zo, en toen kwam daar weer een samen de vrouwtje. Toen loste die vampier van die rijkit wat ik kon doen. Toen zei ze voor mij, ik moet wachten tot maandag toe. Toen was mijn ouders ook zo ongelukkig van, ik moet zo leven van zaterdag af tot maandag toe, tot er dan nou die rijkje komt toe. Maandag had gekomen, toen kwam de politie en dan kwam de statement. Toen vatte de statement en toen zei die een supervisor wat ook daar was, toen zei hij van mij, die dokter zal komen om het te komen doen. Toen zei ik van, ik wacht nog dat dit kan klaar gaan met daar raak, maar zo meerdere. Zo één dag kreeg ik niet evidence van die hele story op mij. So, ik wil het klaar gaan doen. Toen zei ik, oké, nee, zei ze, de mensen informen, ze zullen komen en zo aan. En hij had nooit gekomen. Ik was donderdag ontslaan. Ik was woensdag voor operatie en geweest. Donderdag word ik ontslaan. En hij heeft niet gekomen om die reiki te komen doen. Ik heb ook een complaint gefeild in die hospitaal. Om de dokters gefeild om dat ik te doen. Heb je politie, heb je een zaaknummer? Nee, ik wacht nog op de zaaknummer. Ik zei dat mijn zaaknummer sturen, die zaak gemaakt is en alles. Ik wacht Wanneer was de politie bij jou? Maandag. En deed jullie vandaag nog niet een zaaknummer? Ja, ik heb nog vanuit gezegd, ik steek me van vader. Hij zei voor mijn zaaknummer sms, maar ik heb nog steeds. Weet je wie die politiepersoon, weet je wie die politieman is? Nee, ik weet nog niet. Is die naam van u? Maar ik heb gisterand voor mij, hoe moet ik nou zeggen? Voor iemand gestuurd van ik een foto genomen van een statement. Toen neem ik een foto, of ik had een foto genomen, toen stuur ik die foto ook voor een politiepersoon mens. En dus zeker, maar kijken of hij die naam van een
policeman kan daar uitlezen van ik verstaan niet zo precies aanstelling, maar misschien net eens ik raad een naam gehad. So, jullie zeiden, je niet zaten om te krijgen. Dat was ook je rijk kind gedaan. Ja. So, je net teruggekomen. Ja. Dat was ook je opvang van als je kan leggen bij het hospitaal. Nee, als hij verpleegster had me geconfronteerd, is je right, je moet met ons praten of zo. Dat is al wat relatief van mij zielkundig op iets gestuurd. Laat niet, die verpleegsters zijn alle van mij geconfronteerd en dat hebben ze zeker allemaal gehoord wat het gebeurt. Hoe voel je? Eerlijk te wees, mijn brein gaat niet, is ik misschien zwanger, vags goed, dus staat goed. En je hebt net gegaan met de seerbeen. Gebreekte enkel. Die dokter had ook niet opvolgen doen. Volgens die rijdt kiets hoor.